In de vorige video hebben we de motor geplaatst en het achterwiel vervangen door een achterwiel met een Enviolo-naaf. In deze video gaan we het voorwiel vervangen, de accu monteren en de magneetschijf in de motor vervangen. We gaan de motor programmeren en het eindresultaat krijg je te zien met een proefrit. Veel kijkplezier! Even een kleine tussenstand. De accu, daar moest ik nog een mooi plekje voor vinden. En die wil ik hier achter op de bagagedrager hebben. Dus ik heb het bestaande bagagerek verwijderd. En deze accu, is een bekende Hailong accu, die zie je overal op AliExpress. Daarvoor heb ik een paar adapterplaatjes gemaakt. Zodat deze op deze manier vastgemaakt kan worden. En de adapters, dit is eigenlijk alleen maar een vulplaatje, zodat alles hetzelfde niveau heeft. Maar dit plaatje, daar heb ik 2 moertjes achterop gelast. En op basis van de bestaande gaatjes waar schroefdraad in zit, daar heb ik precies deze plaat op uitgelijnd. Dus we maken eerst deze plaat vast. En dat vulplaatje. Dan komt deze unit erop en kan de accu er zo opgeschoven worden. De accu zit erop. Zit als een huis. Even kijken. Zo. Nou, kan die er mooi af. En dan sluit hij mooi aan. Hij kan op slot. Er zit een sleuteltje bij. En dan kan hij er niet meer af. En zo wel. Nou, dat werkt. Stroomkabel nog een beetje wegwerken. Verlichtingkabel is aangesloten op de motor. De motor komt 6 volt. Dus ik heb een achterlichtje van 6 volt erbij gekocht. Kijk, en hier zie je het principe. Het is niet heel ingewikkeld. Inbus waar ik een stukje af heb gehaald zodat hij niet uitsteekt. En hier een inbus, die was al meteen goed, dit boutje. Hij is nog een beetje te verstellen, dus mocht ik denken hij zit te dicht hier tegen het frame aan, dan kan hij daar nog iets naartoe. Maar dat hoeft niet, want hij sluit echt perfect. Ik ben ook nog bezig geweest met de route van de bedrading. Dus ik heb de motor eventjes dit ding losgehaald. En dan kan je het motorblok zo kantelen. En dan kun je dus de bedrading allemaal... Die zit een hele kleine ruimte. Een millimeter of 7. En dat is precies genoeg voor de hoofdkabel van de motor naar de display toe. Versnellingskabels, remkabel. Dat verdwijnt dan allemaal mooi onder het frame. De fiets is eigenlijk zo goed als klaar. Kom ik er ineens achter dat er een probleem in de motor zit. Als ik gewoon gas geef met de gashendel, niks aan de hand. Maar als ik dan met de trapper rond ga, dan wordt de stroomvoorziening onderbroken. Ja, dat is niet fijn fietsen. De oorzaak is hoogstwaarschijnlijk een breukje in de magneetschijf. Veel elektrische fietsen hebben ergens een passensensor. Dat is een schijfje met
wat magneetjes om en om. Deze heeft een passensor in de motor. Dat is één grote aaneengesloten magnetisch ringetje. Als daar een breukje in zit, dan krijg je dit effect. Dus ik verwacht dat dat de oorzaak is. Ik heb het 1 keer eerder gehad met zo'n motor. De video die kun je hier raadplegen. Maar ja, dat betekent dat de motor uit elkaar moet. Daar ga ik mee aan de slag. Dit is dus altijd het lastige deel. Deze pakking die hier omheen zit, aan de linkerzijde van de motor, die moet eruit. Ik heb hier nu een haakje achter zitten, dus nu kan ik hem naar me toe trekken. Je ziet hem al een beetje komen. Ik schuif hem een beetje op, zo. En nu heb ik hem los. En wat je meestal ziet is dat deze binnenkant dan niet meer mooi glad is. Dit keer lijkt het mee te vallen. Maar goed, ik heb een nieuwe pakking. Deze kan ik misschien nog op reserve houden voor het geval dat. Hierachter zitten dan 2 borgringen. Daar heb je eigenlijk speciaal gereedschap voor nodig. Maar dat heb ik niet. Dus ja, daar gaan we creatief worden. Met zo'n punttang kun je hier in 2 nokjes die borg moet beetpakken. Ik moet even een bako op de as zetten. Zo, daar is die. Kom maar. Kijk, zo ziet dat eruit. Dat is 1 en er zit er nog 1 achter. Deze 2 moeten zeg maar tegen elkaar ingedraaid worden. Even kijken of ik ook met de schroeven. Ja, dat is mooi. Ja. Nou, dat is de andere. Die is wat dikker. Zie je dat? Eentje is dik, de andere is dun. Eerst de dikke en dan de dunne om hem te borgen. En nu kan de as uit de motor getrokken worden. Zo, gaan we even naar de andere kant. Dit dekseltje zit met een paar kleine schroefjes vast. Dat pak je er zo af. En dan zo. Ja, hij zit los inderdaad. Daar is de as. Zo. Nou, en je kan wel zien. Het klopt inderdaad. Dit is de magneetring. Die is dus kapot. Nou, ik heb de borgclip, deze eraf. Dus nu kan dit kapotte schuifje omhoog gewerkt worden. Zo. Kijk, hier zit 1 nokje aan. Het is bijna niet te zien, maar daar is hier een uitsparing voor. Dus je kan hem eigenlijk altijd maar op 1 manier monteren. Hierachter zit dus de vrijloop. Nou, die functioneert nog goed, dus daar ga ik nu niet aan zitten. Deze gaat er toevallig heel makkelijk op. Anders dan kun je de binnenkant van deze plastic schijf een beetje ruimer maken. Zodat een volgende keer, als je bijvoorbeeld de koppeling moet vervangen, dat deze er dan makkelijk afgaat. Hier is ook een vervangend keerringetje. Goed, die zit erop. Dan kan deze borgclip er ook weer op. Zo,
dat zit als een huis. Ja. Nou, nog een stukje. Alsjeblieft. Ja, daar gaat hij. Mooi. Deze erop. Nou, ik ga er wel even wat nieuw vet op doen. Right. Dan gaan we weer naar de motor. Dan kan die er weer in. Zo. Hier kan ook nog wel wat vet bij. Zo. Ja, dat lijkt goed. Aan de andere kant viel er ook zo'n ringetje uit trouwens. Dus die moet weer terug. Oké. Geen speling whatsoever. Dat is mooi. Dan kan nu deze erin. De gladde kant. Dit is de andere kant. Hier zit een soort groef in. Deze moet naar de buitenkant. En die gladde kant gaat naar de binnenkant. Zo. Ja. Daar gaat hij. Nou, dan heb ik hem dus met de oude kering naar binnen getikt. Dan kan deze er wel weer af. Zo. Nu zit die mooi verzonken. Nou, zo zit de nieuwe kering er nu in. Daar zal niet veel water mee doorkomen. Dan trappen erop en kijken of het nu goed is. Gashendel. Die doet het nog. En dan nu de trapper. Ja. Nou, dat heeft gewerkt. Top. Dat is gefixt. Dan moet hij nog geprogrammeerd worden. Dus ik ga eens even de laptop ophalen. Nou, ik heb de laptop erbij gepakt. En waar je mee moet beginnen is even de displaykabel die naar de motor toe loopt. Die maak je even los. En dat is deze. Zo. Dat is de groene. Kan niet missen. Nou, dan pak je de USB-kabel. De programmeerkabel. Die heeft aan de andere kant
ook een groen plugje. Die sluit je aan. Even de pijltjes uitlijnen. Zo. Nu pas mag je de accu aansluiten van je fiets. Dus die schuif ik er nu in. Zo. Als het goed is gaat er nu een rood lampje hierop branden. Ja, je kunt hem net zien, een rood ledje. De laptop heb ik opgestart. Die pakken we er even bij. Even kijken of jullie goed mee kunnen kijken. Zo. Dan gaat de USB-kabel in de laptop. Dan gaan we het programmaatje eDrive starten. Je klikt hier op Connect. Je ziet dat hij nu gegevens ophaalt van de controller. En hier staat een nominaal voltage van 48 volt. Dus dit is inderdaad de 750 watt versie. En om nou alle instellingen, de basisinstellingen van de assist levels, hoe de pedal assist is ingesteld, hoe de gashendel is ingesteld, daar laat hij nu niks zien. Ja, standaard waarde, maar je moet even op Read Flash klikken. Flash read successful. Oké. En nu zie je allerhande waarden staan. De basic settings, wheel diameter, speedmeter type. Nou ja, dat hangt allemaal vanaf van je persoonlijke voorkeuren, hoe je wilt dat je fiets rijdt. Geeft hij veel ondersteuning in een lage stand. Ja, alles kan je bijna instellen. Nou, ik ga hier niet te veel aan rommelen, maar wat je kan doen is in ieder geval dit bestand even voor de zekerheid opslaan. Doe je File, Save As. En dan kun je hem opslaan bij een aantal configuraties. Zodat je in ieder geval deze originele setting nog hebt. Ik heb dat al gedaan. Ik noem dat 750 org van origineel. En ik heb hem ook al aangepast en dat is de 750 aangepast. Mijn oude fiets was 500 watt, daar heb ik ook de settings van. Nou, wat ik eigenlijk heb gedaan is de settings van de 500 watt overgenomen in de 750 watt versie. En dan alleen de voltages afwijkend laten zijn. Ja, wat ik hier nog zie is dat hier een eindvoltage in zit van 36 volt. Ik zet hem eens op 40. Misschien dat hij dan wat meer power kan geven. Oké. Ja, laten we dat eens proberen. En dan schrijven we dat nog even weg. Write flash. Dat is ook gelukt. Dus nu heeft hij een eindvoltage van 40 bij de gashendel. Pedal assist. De speed limit staat op max 40 km per uur. Al zou je harder willen, die optie geeft deze software niet. Oké. Nou, dit was het eigenlijk. Ik heb dus nu een waarde aangepast en weggeschreven. Nu kunnen we het programma sluiten. De USB-kabel die kan eruit. Zo. We sluiten de display weer aan. Oké, en als ik hem nou op standje 9 zet, gaat hij dan harder.
Nee. Oké, nou ja, dat is ook wat ik wil. Dat de gashendel gewoon altijd doet wat ik wil. En als ik gewoon aan het fietsen ben, dan mag hij reageren op in welke stand hij staat. Dus als ik hem nu in standje 1 zet en ik draai de pedaal rond, dan gaat hij rustig. Dan zet ik hem nu in standje 9. Dan gaat hij een stuk harder. Oké, dus de gashendel. Oké, dat was het wel zo'n beetje. Alles is klaar. Ik moet nog wat zipties afknippen. Een beetje wat afwerken. Ik ga natuurlijk nog de accu voorzien van een paar mooie stickers. Giant stickers. En dan hebben we een mooie 750 watt, 48 volt middenmotor Giant Revive met een Enviolo N380 versnellingsnaaf. Nou, dat is een nette fiets. Daar hoop ik weer een hoop jaren plezier van te hebben.